3 keer ze volle squalbaan binnen deze winter. In Tialf de reden zonder in vergelijking met vorig jaar. Het squalreedrijden is van meer dan 2000 baan het moment om vertrouwd te rijden met het ijs. En waar weet van gewoon het begin van een grote carrière. Wat vind je hem ervan dat je hem als squalle je reedrietles krijgt? Leuk. Waarom? Nou, want ik doe het altijd met een krukje en nou ken ik het wel goed. En ik is er best wel goed van leren. Tialf heeft dit hier volle meer omdenken om het squalreedrijden doen. Daarnaast werkt de gearwerking bij de Elfstedenhal en het project Scoren voor Gezondheid voor meer onmeldings. Dennis Skuurman, coördinator van het squalreedrijden, heeft er wies mee, want hij verneemt dat bands in Twurg net meer vertrouwd binnen op het ijs. Ik constateer het wel. Hè. We hebben natuurlijk een periode waarom hebben we wat boetenies gehad, 3-4 winters achter elkaar. Toen zagen we dus inderdaad echt dat er in de squallen die het kwamen, dat er weinig tot geen niveauverschil ziet. Iedereen die stapt op het ijs en riet zaf uit bij wie spreken. En die zien nou weer meer inderdaad dat er echt wel band binnen, ja, die zien nou dat gladde spul onder de reden. Dus denken van wat is dit hier? Nou ja, dat zie je nou wel weer meer. Dus het is weer tijd voor boetenies. Je had misschien gezien, zit er na je Sven Kramer of Irene West ertussen? Ja, dat is altijd moeilijk te zeggen. Hè. Dat is altijd moeilijk te zeggen. Ze ben nog zo jong en voordat ze section zondje binnen, kan er nog zo vol gebeuren. Misschien wel ik het zelf heen vreden. Dat lijkt me een goed idee. We stonden na je Sven Kramer, misschien. Dat weet ik nog net. We stonden misschien daarna je Irene Wust. Weet ik niet. Maar het kan wel zo wezen, want je krijgt goed les. Ja.